Sylvia Heijeraad. Ik werk hier op Kindercentrum Kids in Oostburg. Ik zeg, we werken heel veel met thema's en natuurlijk kan het thema Sinterklaas niet uitblijven. Aan de hand van het thema maken we heel veel knutsels en we proberen de kinderen zo mee te laten gaan in het Sinterklaas gebeuren. Tijdens de kring van Puk hebben we een brief gekregen van Sinterklaas, van de hoofdpiet. En Americo die was kwijt. Sint heeft gevraagd om met de kinderen Americo te gaan zoeken. Dus zijn we nu hier bij de manege, want we hebben dus gehoord van de hoofdpiet dat hij schijnbaar hier zou staan. Ik ben Astrid Roosink en ik leid hier eigenlijk de manege. Ik heb daarnaast een andere baan, maar eigenlijk is dit hobby en dat is eigenlijk een beetje erg groot geworden. Dus maar ik zit hier altijd met veel plezier. En vandaag zijn de kids van het Kindercentrum Kids hier vandaag. Hoe vindt u dat? Ja, vind ik super. Vind ik leuk, zeker zoals ze klein zijn en de reacties en zo van oei, dat is een heel groot paard en oh, dat is lief, want hoe kleiner ze zijn vinden hun ze liever. En iedereen is er erg bij betrokken en dat vind ik erg leuk. Heb je de paard van Sinterklaas gevonden? Ja. Ja? En wat voor kleur had die paard? Wit. Ja? En hoe voel jij het vandaag? Ja? Hoe voel je de paarden? Heb je ook nog andere paarden gezien? Voel je de eigen? En hebben ze wel kunnen aaien? Durven ze wel te aaien? Ja, maar een paard uit de kooi. Hoe voel jij het vandaag? Hoe voel je het vandaag? Vond je het spannend om naar de paard van Sinterklaas te zoeken? Ja. Ja? En heb je hem ook gevonden? Ja. Ja? En wat voor kleur had de paard? Kleurpaard. Weet jij wat voor kleur de paard had? Wit. Wit? Ja, okay. wit. En hoe voel je het spannend om de paard van Sinterklaas te zoeken? Nee? En dan waarom niet? Kijk, look daar. Die vind ik echt eng hoor. Vind je die echt eng? En die is zo lief. Ja, die is heel lief. Ja, en ik denk... Oh, ik denk dat dit Americo is. Oh, jongens, dat vindt hij lekker. Echt wel. Nou, kom maar aaien. Americo is terecht. Nou, doe je best vanavond, Americo. Ga niet meevallen op het dak. En de Zwarte Pieten moet hem wel eerst heel erg poetsen. Ja, ik zou Zie je dat? Ik vind het ook. Ja. Ja, vind jij het ook leuk? Ja. Mama, papa. Wat gaan we stormen hè vannacht, hè? Ja. En mijn mama komt ophalen.